hartstikke lekker door. Je kunt langskomen als je wilt. Dus Keilangs, Doubletree bij Hilton Hotel. En Jack, zeg het maar zelf. Prachtig uitzicht. Dit is zo mooi. Ja, ik ben dus echt Amsterdammer en mijn hart gaat open. Ik kom bijna niet meer in de stad. Want met mevrouw Halsema en alle wethouders is het voor een automobilist bijna niet meer mogelijk om in de stad te komen. Je fietst niet, begrijp ik. Ja, ik woon buiten de stad. En dan wordt het me gewoon allemaal net iets te lastig. Maar als ik dit zo zie en ik zie een heleboel mensen lopen en alleen aan de zijkant wat auto's rijden, dan heeft dat ook zijn charme. Dus het heeft dan meer betrekking op mezelf. Maar als ik dit zo zie, ja, dit is de mooiste stad van de wereld. En je woont buiten Amstelveen, woon je dan? Nee, in Bad Hoeverdorp. Oh ja, dat heb je al lang natuurlijk. Dat schiet me opeens te binnen. Ja. Dat zegt, dat schiet me weer te binnen. Dat is te ver fietsen voor jou, toch? Bad ja, dan ga ik ook. Stel dat je boodschappen gaat doen. Al zou ik een sigaar in de stad gaan halen, dan moet ik. Nee, dat doe ik niet. Nee, kansloos. Het is 50 jaar geleden, zag ik, dat je bij de Tros een screentest mocht doen. 50 jaar geleden. 72 jaar. En dat was heel bijzonder. Ik was laatst met mijn vrouw, want we vinden het leuk om met een oude auto een beetje te toeren door Nederland. Toen zijn we een weekendje Limburg ingegaan. Dan rijden we alleen maar kleine weggetjes. En prachtig en mooi. Het was mooi weer, open auto. En toen op de terugweg vanuit Heerlen, Maastricht en die omgeving Vaals, zei ik rij even langs Neer Ritter. Hmm. En in Neer Ritter speelt de club Veritas. En Veritas had toen in de tijd meer toeschouwers dan dat de mensen in de regio wonen. En dat was mijn eerste reportage. Allereerste zag ik. In 72. Dus ik ben langs dat. Het was toch gewoon een interview dat je door de straten van ja, en met de kapelaan en een stand-upper bij de kerk. En geweldig. Ja, en daar stond ik dan een stand-uppetje te maken. En die mensen hebben jou geëerd daarvoor, toch, onlangs? Ja, dat was heel leuk, want ze bestonden, ik geloof 75 jaar of misschien wel meer. En toen zijn ze naar Amsterdam gekomen met de fly en het jubileumboek. Ja, dat is heel leuk, want het was voor hen klaarblijkelijk een mijlpaal. Zeker omdat ik daarna nog wel het een en ander heb gedaan. Geweest. En ik vond het ook prachtig. Ik vond het heel leuk om er even geweest te zijn. De allereerste reportage van Jack van Gelder, toch wel bijzonder. Ja, ondertussen waren ook andere kanshebbers. Marco Bakker las ik ook in die tijd. Op dezelfde dag dat ik de screentest deed bij de Tros, was Marco Bakker er en René Klaver. René Klaver is later een topper geworden bij Neckerman en Toei, grote directeur. En Marco, nou, dat weten we allemaal. Ja. En ik werd aangenomen bij Sport. Zij zijn ook goed terechtgekomen. Maar ik weet nog wel dat ik als een soort omroeper daar moest zeggen, dan hebben we om 8:50 dat en om 9:10 dat. Nou, dat was helemaal niks voor mij, maar ik mocht toch beginnen. Ja, en naast Kees Jansma ben jij eigenlijk de enige sportpresentator die financieel onafhankelijk geworden is ervan, toch? Ik weet niet hoe het met de anderen is, maar ik klaag niet. Nee. Maar jij ook niet, volgens mij. Oh ja, dat is waar. Ja. Nee, maar voor fellows en het andere deed je het er ook nog bij Choco Loco Loco's. Nee. Ik heb jarenlang een dubbel leven gehad in de journalistiek, maar ook in de mode. Ik ben modeagent geweest. En eerst damesmode, herenmode, wintersportkleding en later nog met een aantal vrienden eigen herenmodemerk voor fellows. Dat doe ik al sinds 2004 niet meer. Maar ik kon niet leven van de 80 gulden die je kreeg voor langs de lijn voor een verslag. Nee. Dus ik heb er altijd, en dat vond ik ook fijn. Ik had niet helemaal in de journalistiek willen zitten. Ik had niet helemaal in de mode willen zitten. Maar ik vond de combinatie ideaal. Ja, belachelijk dat je niet meer doet trouwens op de radio. Waarom doe je eigenlijk niet meer zo? Nou, omdat ik niet meer gevraagd ben. Als de NOS mij vandaag belt, loop ik hier vandaan naar Hilversum en ga ik weer radio doen. Echt waar? Ja. Ja, en als je naar het niveau luistert, je kan makkelijk mee, toch? Dat weet ik niet. Ik heb geweldige collega's en ik denk altijd aan de woorden van Theo Komen. Je moet de mazzel hebben dat je op de plek bent waar het succes is. Dus daar moet je eerst voor zorgen dat je gevraagd wordt voor de momenten. Want Theo zei, ik heb Feyenoord Ajax Europa Cup meegemaakt. Het Nederlands elftal finale WK. Ik heb Jan Jansen meegemaakt. Ik heb Art en Casey meegemaakt. En ik heb ook van dat soort momenten mogen zeggen, meemaken. Je hebt best die snijder op je knie gehad. Wie kan dat zeggen? Nee, maar ik heb Regilio Tuur gedaan. Ik heb Ellen van Lange. Ik heb bijna alle voetbalsuccessen gedaan. Ik heb in totaal 300 interlands voor de radio mogen doen. Dus ik heb gewoon een fantastisch. Dat was 7 jaar geleden die laatste bij Turkije. 3-0 verlies. Ja, dat zou heel feestelijk zijn, maar uiteindelijk kreeg ik de volgende ochtend bij de bagageband het shirt van, ik geloof, wie gaf hem ook weer? Nou, een van de spelers. Dat heeft indruk gemaakt. Nou nee, maar het zou in de studio gebeuren. Ja. Maar ja, met een 3-0 nederlaag in Konya was dat niet echt geweldig. Nee, wie was het nou? Daar kom ik straks op. Moet je nagaan dat het geen indruk gemaakt heeft. Ja, dat je niet meer weet. Het was gewoon heel vervelend om zo. Nou ja, goed. Ik had contact met Frank Snoeks. Met zijn laatste wedstrijd van Nederland zelf. Ja, die zegt: ontzettend bedankt, Louis, dat ik afscheid neem bij Nederland zelf al met een B-team. Ja, dat zegt misschien. Nee, maar goed. Daarover gesproken, jij was van de participatiejournalistiek. Als je nu terugkijkt op die 50 jaar, zou je dingen anders hebben gedaan? Of denk je, nee, zoals ik het gedaan heb, ik ben er dik tevreden over? Ja, ik heb nooit concessies gedaan aan de dingen. Ik heb altijd mensen in een warm bad gelegd. Ik ben er nooit met een mes ingegaan. Dat heb je ook altijd gezegd, hè? Ja, maar ik wilde wel horen van wat ik wilde weten.
Dus ze kwamen er niet meer weg. Ik heb 14 jaar de PR gedaan van Cruijff Sports. Er is geen, dat durf ik echt te zeggen, geen interviewer geweest die zo vaak discussies heeft gehad met Johan als dat ik heb gehad. Met Van Gaal precies hetzelfde. Ik moet even lachen, want ik ben sorry hoor. Maar toen ik nog jong en angry was, weet je, wel lang geleden. Ja. Toen had je dat een keer in een interview gezegd. Toen had ik erover gezegd dat jij de diepgang van een surfplank had. Ja, dat hebben we dat kan. En toen zaten we 2 dagen later samen in hetzelfde vliegtuig, weet je dat nog? Ja, weet ik. Weet ik. Nee, maar dat omdat ik veel doe met een lach. Ja. En veel doe met een relativering. En daardoor wek je wel eens die indruk. Maar ik heb nooit iemand bevoordeeld die ik bijvoorbeeld aardig vond, of waar bij wijze van spreken met Johan een zakelijke relatie had of wat dan ook. Nooit. Nee. En daar ben ik het meest trots op. Nou ja, goed, je hebt de grote successen meegemaakt. Je hebt ooit een keer zelfs aan tafel gezeten, volgens mij met Hiddink, advocaat, Beenhakker, Van Basten en Cruijff, toch? Ja, dat was de loting van het WK 2006, volgens mij. Ja. En later kwam er een keer, jaren later, kwam er een Italiaanse verslaggever naar me toe. Die zegt, mag ik een foto van jou nemen? Ik zeg, hoezo? Ja. Die had die foto bij zich met wie ik toen allemaal stond. En het leuke was, Johan was de analyticus van het programma, maar die zou niet bij die 5 bondscoaches die actief waren op het WK komen. Maar die gingen ernaast staan. Die zeiden, kom er even bij staan. Ja, natuurlijk. Maar de anderen hadden allemaal een microfoon. Maar Marco zou ik lepelen. Zo. Maar Johan stond ertussen. En als ik dan dit deed, dan voelde ik steeds dat hij aan mijn microfoonsnoer trok. En dan stond Johan me aan te kijken. En later zei hij, was lachen, man. Ja, het was bijzonder. Dat zijn mooie dingen. Ja, zeker weten. Nou, rijke carrière. Ze kunnen bellen van NOS, maar ook als er iets op tv is, je kunt ook gebeld worden, hè, voor de duidelijkheid. Ja, ik sta open voor een heleboel dingen, maar ik mis radio het meest. En ik heb natuurlijk de laatste jaren bij de NOS de luxe gehad dat ik dan de Europese wedstrijden deed en de Champions League. Geen langs de lijn meer. Mm. Ja, dat was natuurlijk helemaal fantastisch, want ik zie mezelf niet meer 2 keer in een weekend ergens naar een wedstrijd gaan. Oké, moet wel op niveau zijn. Maar als ze me nodig hebben, ja, dan doe je dat ook. Dat is het mooiste wat er is. Oké, ze kunnen bellen. Tot zo.